Wij zijn hier bij het hulpmiddelencentrum in Ljouwert. Van ouds hebben wij een Friesk bedrijf hier in deze omkreten ontstaan. En sinds een aantal jaren zijn we onderdeel van een groter bedrijf. We hebben vestigingen onder andere in Amersfoort en in het westen van het land. Goedemorgen, hulpmiddelencentrum Jantine Skievink. Waar kan ik jou helpen? Maar voor de meeste keer in Friesland kennen ze hier in Ljouwert terug, of in Burgum, Snits, Heerenveen en Drachten. En daarnaast hebben we nog een heel soort liedse uitlienpunten in geerwerking met een aantal thuiszorgorganisaties waarin meestal ik hun materiaal dicht bij huis ophellen kennen of informatie ophellen kennen over het hulpmiddelen wat ze nodig binnen. Dat is vervelend. En wanneer wil jou een hulp helpen? Wij doen eigenlijk het grootste pad in het Friesk in deze regio. We proberen dat voor onze meiwerkers goed te stimuleren. We vinden het belangrijk dat in ieder geval alle meiwerkers het goed verstaan kennen. En ik denk dat de meesten het allemaal wel spreken. Nou, graag hier meneer Oudkerk-Pool. Alvast protobeterskip en ontzien. En dat jouwt een gerust gevoel. De meesten zijn gelijk vertrouwd bij u. Nou, helemaal prima. Dan komt mijn collega Koopmans het morgen even bij je brengen. Heel graag die meneer Oudkerk-Pool. Ontzien. Oh, even zien. Een heel leuk bed, mooi met terras van de heer Oudkerk-Pool. En onze meiwerkers zorgen je dan dat ze alle gegevens van de persoon krijgen. En dan gaat het eigenlijk in het systeem verder. En zorgen wij dat wij op pagina gaan om het artikel uit te leveren. Goedemorgen. Goedemorgen. Geloof. En wij moeten jou het bed hebben te steren. Zit het bed daar maar daar? Oh, lekker zacht matrasje. Het is belangrijk dat mensen zich vertrouwd voelen met ons. En het helpt dat je je eigen taal dwang kennen. Onze doelgroep, zeker als je in het medische circuit terechtkomt, dan is het vaak een wat oudere doelgroep. En die mensen, nou dat is onze ervaring in ieder geval, hoe het algemeen is dat ik in het Fries. En daardoor kan ik zich makkelijker uiten. En zeker als het om wat minder leuke onderwerpen gaat, is het fijn dat je iemand aan de telefoon of zijn oor hebt die gewoon in het Fries met jou praat. Sterkte met de operatie. Dank u wel. En bedankt voor het brengen. Graag. Ontje. Want